1879. Kleine Pieter Cornelis loopt over de hof, rechtsaf de drukke Lange Straat in. En in de verte torent onze lieve vrouwentoren hoog boven de stad uit. Pieter houdt van het lawaai en de drukte van de stad. En in zijn hoofd ziet hij een bonte mix van kleuren en vormen. Hé, knul, kijk een beetje uit je doppen. Loop niet zo te dromen, man, roept een paardenmenner. En hij geeft Pieter een flinke duw. Zou de man weten dat hij zojuist de beroemdste Amersfoorter aller tijden aan de kant heeft gezet? Pieter lacht. Hij houdt van het lawaai en de drukte van de stad. Zijn stad, Amersfoort, de mooiste stad van Nederland. Thank you.
basis voor alles wat daarna kwam. In de jaren erna leerde ik schilderen van mijn vader, van mijn oom Frits, die zelf kunstschilder was, en natuurlijk op de academie. Ik toonde tal van werken op tal van tentoonstellingen. En ik kreeg zelfs een beurs van koningin Emma, 100 gulden voor Piet. Mijn vroegere werken bestonden veelal uit natuurlandschappen in mooie herfstkleuren. Ik hield van de herfst. Thank you.
had geen kinderen. Wel had hij met enige regelmaat vriendinnen. Alleen was hij nooit. Mondriaan had een kat die overal met hem meeging. Een kat genaamd Vincent. Nee. De kat die was vernoemd naar Vincent van Gogh. Want die was, gelooft u het of niet, de achterneef van Piet. Begin 1912 vertrekt Piet vrij resoluut naar Parijs, het hart van de kunstwereld. Ik vind de witte muren van mijn nieuwe huis zo saai, zegt Piet tegen zijn vriendin Lily. Zie je die grote stukken gekleurd karton? Die wil ik wel aan de muur hangen. Lily vindt het wel een goed idee. Kat Vincent vindt het maar vreemd en sluit zijn ogen om een tukje te gaan doen. Kunstenaars weg van de dreigende nazi-terreur naar New York. New York. Ik vond het geweldig. Het rechthoekige stratenplan, de drukte van de wegen en de nieuwe muziekstijlen zoals de Boogie Woogie inspireerden mij enorm. De stad is modern en de stad wil vooruit. Mijn Broadway Boogie Woogie is een eerbetoon aan de stad en aan de nieuwe muziek, maar vooral aan verandering en aan vernieuwing. Een mooie nieuwe wereld zonder begrenzingen. Thank you.
Thank you.